Het gaat wel snel, hè? Debuut bij AZ, Europees voetbal, debuut Jong Oranje. Ja. 2 keer in de week een topwedstrijd inmiddels al, hè? Nou ja, maar dat is ook ontzettend knap van hem, vind ik. Want de mensen onderschatten dat ook nogal. Het is natuurlijk niet makkelijk voor hem. Zeker met zo'n vader. En dan hangt die opa er bij wijze van spreken ook nog aan vast. Ja, nee, zeker. En dan wordt altijd vergeleken. En er is altijd druk, meer druk van tegenstanders naar hem. Ja. Wat moet jij nou? En, ook de pers. De pers. En hij gaat daar echt goed mee om. Ja. Dat vind ik... We gaan even naar hem luisteren. Het gaat over zijn snelle carrière. Ik denk dat ik het zelf nog niet helemaal besef allemaal. Maar het gaat allemaal heel snel. Dus ik moet nou gewoon rustig blijven, denk ik. En niet te hard van stapel lopen. Dus het is nou heel mooi dat ik hier kan zijn. Maar ja, het gaat wel heel snel allemaal. Ja, het gaat heel snel. Voor de wedstrijd was dat, hè? Dat was voor zijn debuut in Jong Oranje. Is dat herkenbaar zo? Dat wel, hoe hij reageert? Ja. Want het gaat ook heel snel. Kan het te snel gaan? Ja, het kan ook te snel gaan, ja. Maar ik zeg, daar gaat hij ook goed mee om. Want ik heb al vaak begin van wedstrijden gedacht van... ja, hij zal er toch al een keertje echt last van gaan krijgen. En toch is dat niet zo, tot nu toe. Mm. Terwijl al ongelooflijk veel op hem af is gekomen. Ja. Dus, dat is ook een kwaliteit. Dat moet je ook hebben. Ja. Dus ik verwacht daar heel veel van. Ja. Maar hij kon vroeger al heel goed voetballen, toen hij nog niet zo groot was. Alleen, dat werd niet door iedereen gezien. Mm. Ja, dat we ook dus net vragen. Hij zat bij PSV. Als ik nou dan kijk naar hem, denk ik van... hoe hebben ze die ooit kunnen laten gaan? Nou ja, hij was daar toen heel erg klein. En moest ook elke dag vanaf zijn 9e al... vanuit Meersen naar Eindhoven met de trein. 's Ochtends om, 7:15. En s'avonds om 7:00 haalde ik hem vaak weer op. En dan lag hij om 8:00 alweer in bed. En dan moest hij de volgende dag weer in Eindhoven naar school. En vaak 2 keer trainen. En dan voor zo'n kereltje van 9, 10, 11 jaar. Heftig kapot maken. En ja, daar zijn wel discussies gaande nu ook. Dat kinderen blijven dan ook klein. En dus uiteindelijk hebben we gezegd van... ja, misschien is het beter dat je op een iets ander niveau gaat spelen. Nou ja, MVV, dat ligt bijna bij ons in de achtertuin. Ja. En ik zei, daar kan je lopend naartoe, bij wijze van spreken. Ja, daar is hij begonnen. En ja, bij PSV was hij altijd een van de grootste talenten. En dus ja, bij MVV, ja, daar kon hij... Toen ze op een gegeven moment gingen opstellen, ging het steeds beter. Zo makkelijk mee. En toen begon hij te groeien. Kreeg hij wel last van zijn groei. Zijn motoriek veranderde een beetje. Ja. En uiteindelijk kreeg hij die motoriek terug en dus ook zijn snelheid. Alleen, hij was 2 keer zo groot. Wat moet hij nog verbeteren? Nou, ik denk dat hij, als hij in alles nog ietsje beter wordt... en ik denk dat dat wel kan... en hij zit nu een beetje in de fase van... Kijk, de brutaliteit in het spel die hij had bij MVV... Daar hikt hij nu een beetje tegenaan. Mm. En dus meer nog zelf initiatief nemen. Soms wat meer aan jezelf denken. Ja. Je eigen actie maken. Ook jij bent spits geweest. Het zijn allemaal egoïstisch. Maar als je hem vergelijkt met Xavi Simons, Bert, gisteren... Hè? Ja. Die heeft zeker 7, 8 keer een dribbel begonnen. De bal te ver voor zich uit. Dat hadden wij vroeger moeten doen. Dat doet hij niet. Ja, dat konden wij dat soort balverlies. Nee, maar dat soort balverlies maar hij is heel effectief. Niet. Waar hij de bal op krijgt, hij denkt op dat moment alleen maar aan hoe snel moet ik nou bij die goal komen. Ja. En hoe kan ik dat het beste doen? Ja. Kan ik dat zelf? Of doe ik dat via een combinatie? Ja. En wat hij ook heeft, hij is... Kijk, ik ben zo lang trainer geweest. En het is ontzettend moeilijk om spelers duidelijk te maken dat het ook belangrijk is om eens een keer de diepte in te gaan zonder bal. Ja. Iedereen wil de bal hebben. Hij heeft dat van nature. Hij heeft ook diepte zonder bal. En dat is wel een extra wapen. Ja.